Dus jongens van dit koor komen van over de hele wereld. Wij binnen benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet zullen Roelof en Jikke op onderzoek uit. Je bent bij Chris Concert van multicultureel gospelkoor All for One en daarnaast toch het bandkoor Jonkebaal en mij. Wij hebben All for One opgericht met als doel om wat verbinding tussen mensen te creëren. Je hebt misschien dat zelf ook wel eens dan op straat rennen en mensen uit andere culturen erin zoeken, maar eigenlijk heb je heel weinig contact met elkaar. En wij willen graag dat contact tot stand brengen en dat kan je natuurlijk op verschillende manieren doen. Wij proberen dat door het middel van de gospelmuziek te doen. All for One. All for One. All for One. Ik vond het heel bijzonder, vooral dat culturele, de enthousiasme van de mensen. Ja, super. Ik ben geloeden die ik net elke dag hier, maar ja, fantastisch. Ik vond het mooi. Ik vond het mooi. En de vredesgedachte, hè? Daar hebben we wel wat mee. Ja, ik ben christelijk opvoeden, we leven nog steeds en de kerstgedachte is de geboorte van Jezus en dat vieren wij op die dagen. Ja. Dus ieder voor zich. En dat moet het eigenlijk helemaal niet wezen. Dat moet het mooi moeten worden.